De minister-president, tevens minister van Algemene Zaken, de heer Schoof. Dat verklaar en beloof ik. De minister van Volksgezondheid, Welzijn en Sport, tevens vice-minister-president, mevrouw Agema. Dat verklaar en beloof ik. De minister van Klimaat en Groene Groei, tevens vice-minister-president, mevrouw Hermans. Dat verklaar en beloof ik. De minister van Sociale Zaken en Werkgelegenheid, tevens vice-minister-president, de heer Van Heijem. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. De minister van Volkshuisvesting en Ruimtelijke Ordening, tevens vice-minister-president, mevrouw Keizer. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. De minister van Buitenlandse Zaken, de heer Veldkamp. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. De minister van Justitie en Veiligheid, de heer Van Weel. Dat verklaar en beloof ik. De minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, mevrouw Uitermark. Dat verklaar en beloof ik. De minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap, de heer Bruins. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. De minister van Financiën, de heer Heijnen. Dat verklaar en beloof ik. De minister van Defensie, de heer Brekelmans. Dat verklaar en beloof ik. De minister van Infrastructuur en Waterstaat, de heer Matlener. Dat verklaar en beloof ik. De minister van Economische Zaken, de heer Beljaerts. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. De minister van Landbouw, Visserij, Voedselzekerheid en Natuur, mevrouw Wiersma. Dat verklaar je en ontjet ik. De minister van Asiel en Migratie, mevrouw Faber van de Klashorst. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. De minister voor Buitenlandse Handel en Ontwikkelingshulp, mevrouw Klever. Dat verklaar en beloof ik. Dank u wel. Majesteit, mag ik u vragen dit deel van de ceremonie af te sluiten? Heel hartelijk gefeliciteerd. Ik wens u veel wijsheid toe in uw veel eisende ambt. De staatssecretaris van Justitie en Veiligheid, mevrouw Koenradi. Dat verklaar en beloof ik. De staatssecretaris van Justitie en Veiligheid, de heer Struiken. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. De staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, de heer Szabó. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. De staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, de heer Van Marem. Dat verklaart en beloof ik. De staatssecretaris van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap, mevrouw Paul. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. De staatssecretaris van Financiën, de heer Itzinga. Dat verklaar je en ontjet ik. De staatssecretaris van Financiën, mevrouw Atjabar. Dat verklaar en beloof ik. De staatssecretaris van Defensie, de heer Tuinman. Dat verklaar en beloof ik. De staatssecretaris van Infrastructuur en Waterstaat, de heer Jansen. Dat verklaar en beloof ik. De staatssecretaris van Landbouw, Visserij, Voedselzekerheid en Natuur, de heer Rumeny. Dat verklaar en beloof ik. De staatssecretaris van Sociale Zaken en Werkgelegenheid, de heer Nobel. Dat verklaar en beloof ik. De staatssecretaris van Volksgezondheid, Welzijn en Sport, mevrouw Maier. Dat verklaar en beloof ik. De staatssecretaris van Volksgezondheid, Welzijn en Sport, de heer Karremans. Dat verklaar en beloof ik. Dank u wel. Majesteit, mag ik u vragen de ceremonie af te sluiten?
Ik feliciteer u allemaal van harte en ik wens u heel veel wijsheid toe in uw veel eisende ambt. En bij deze is dan ook de officiële beëdigingsceremonie afgesloten.